Bij ijslammers is het trainen van buiging anders dan bij andere paarden. Door een laterale aanleg kunnen ze hun rug vastzetten. Dit heeft invloed op de manier van bewegen en buigen. We gaan op de volte buiging vragen op verschillende manieren. Dit paard houdt zich recht op de volte. Ze leunt op de binnenschouder en houdt haar ribben recht. Het binnenachterbeen treedt onvoldoende onder de massa. Hierdoor krult ze haar hals op, ondanks dat de ruiter zijn handen mooi aanbiedt. Ze loopt te veel op de voorhand omdat ze moeite met buiging heeft. De voorhand valt naar binnen. De ruiter laat de schouders naar buiten lopen en legt zijn been wat terug. Zo drijft hij de achterhand wat naar buiten en komt het binnenachterbeen onder de massa. Op het moment dat het paard de buiging aanneemt en het achterbeen ondertreedt, schuift de hals uit. Het paard zoekt de ruiterhand weer in de lengte op. Omdat het paard naar de binnenschouder valt, laten we de schouders eerst naar buiten lopen. Vervolgens drijft de ruiter het binnenachterbeen eronder en zo vindt het paard de buiging. Als ze de buiging weer kwijtraakt, rolt de hals zich weer op. De ruiter legt zijn binnenbeen weer wat terug en drukt de achterhand wat naar buiten, achter de schouders aan. Met het aannemen van de buiging vindt het paard haar evenwicht weer en de hals komt weer op lengte. De ruiter vraagt de achterhand naar binnen, op zijn buitenbeen. Het paard wordt recht en ze valt weer op haar binnenschouder. De ruiter neemt de schouders weer mee naar buiten en drukt het binnenachterbeen er weer bij met zijn binnenbeen. Het paard wordt weer zacht en licht gebogen. Nog een keer vraagt de ruiter de achterhand naar binnen. Het paard blokkeert. Door de schouder weer mee naar buiten te nemen en het binnenachterbeen erbij te drijven, wordt het paard zacht en licht gebogen. Daarna lukt het wel de achterhand naar binnen te rijden. Met het openen van de volte gaat ze in een mooie lengtebuiging. Het volgende paard rijden we juist de schouders naar binnen om naar buiging te vragen. We maken de volte kleiner. Het binnenvoorbeen moet meer zijwaarts naar binnen gezet worden. Daar heeft dit paard moeite mee. Ze blijft te veel met het binnenachterbeen naast de massa en loopt liever over de buitenschouder weg. Als ze de schouders meer naar binnen laat komen, vraagt de ruiter de achterhand naar buiten om het paard te leren buigen. Dit paard loopt op een volte over de buitenschouder weg. De ruiter rijdt dus eerst de schouder naar binnen en drijft daarna het binnenachterbeen weer naar buiten. Binnen. Schouders naar binnen, zo maak je je volte kleiner. Schouders naar binnen, schouders naar binnen, schouders naar binnen. Nu je binnenbeen naar achter, nu de achterhand naar buiten. Achterhand naar buiten. Je blijft op dat cirkeltje. Achterhand naar buiten. Ja, geeft niks. En nu neem je de schouders ook mee naar buiten. Dus nu ga je de volte groter maken. Ja, dit bedoel ik. Voel je dat ze daar zacht van wordt? Ja. Nou, dan maak je hem weer kleiner. Het effect van de oefening is goed te zien. De ruiter heeft nauwelijks teugeldruk, maar het paard blijft in een mooie lengtebuiging. Als het paard de buiging gevonden heeft, openen we de volte. Zo wordt ze soepeler.
Vervolgens vragen we de achterhand naar binnen om de lendenen soepeler te maken. Dit zijn goede losmakende oefeningen. Haal maar weer de achterhand naar binnen. Je kan ook de volte kleiner maken door de achterhand naar binnen te doen. Dan moet je goed erop letten dat de schouders aan de buitenkant blijven. De schouders aan de buitenkant. Nu valt de voorkant naar binnen. Ja, precies. Dus juist, dat doe je goed. Schouders naar buiten. Schouders naar buiten. Juist. En nu mag je allebei de handen naar rechts brengen en ineens zet je de schouder ervoor. Ja, braaf. En er weer uit. Dat is heel knap. De oefeningen achter elkaar. De voorhand naar binnen. De achterhand naar buiten. Het hele paard naar buiten. En tenslotte de achterhand naar binnen. Tot de volgende keer!